Ik heb een verrassing voor jou. Voor mij? Ja, zeker. Oh, nou ben ik wel benieuwd. Ja, Sjoggeris wat er op tafel zit. Wekenlang had er voortwest. Hij is er om. Hij is er weer. Roelof de Vries. We hebben hem mist, hè? We hebben hem zeker mist. Ja. Had hij ook wat mist? Heel volle. Vuurwerk. Vuurwerk, absoluut. En naast hem natuurlijk voormalig profvoetballer van zowel Cambuur als Heerenveen, Geert-Jelle de Vries. Zullen we aan tafel? Op tafel. Het is de ultieme wraak van Sjors Ulte. Top Os wint met 1-0 van Cambuur. En Andries Noppert gaat toch weer net naar Ajax. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Toen ben je los met de wedstrijd tussen Top Os en Cambuur. Time stood still. Je krijgt hem van de Water. Van der Water is los. Van de Water. Van de Water. Van de Water. Nee, met afblok dat Scotsie. Met de voorzet in de kopbal is der van der Water. Hoe is het mogelijk dat hij er net in gaat? Komt al naar binnen, komt al naar binnen. En is hij dan, en dan, en dan. Oh, het Scott gaat nice. Jongens, jongens, jongens. Sylvester van der Water. Take my heart, don't break it. En die kan die bal koppen op een peel. Oh, op een peel. Oh, jongens, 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 jongens. Wat het kan hier de mazzel. Wel eventjes oppassen, want het wordt gevaarlijk voor de neus van de keeper. Kinderkop weer. Nee, ja, die gaat erin. Ja, die gaat erin. De Fiels het onkomen, de Fiels het onkomen. Topos die scoort hier. En dat is 1-0 voor de thuisploeg. You were right there all along. En de heren, ze zitten hier weer aan tafel. Ando Faber, waarom van de Utrechtse heuvelrug Roelof de Vries en Geert-Jelle de Vries, voormalig profvoetballer. Ik zei het er maar weer even bij. Ja, ze heeft er maar Ja, weer het is bij. al zo lang, Lien. Ja. De uitsturing is nog geen hele minuut ondergongen. Dan mag het dan weer flaten. Want? Roelof komt net van de Utrechtse heuvelrug. Nee, Roelof? Nee, ik ben ook maar 2 weken weg geweest, dus dat is Sallandse Heuvelrug. De Sallandse heuvelrug. Maar hij is wel eens bij de Utrechtse heuvelrug West? Ja, dan had ik Per Jelien een keer Ja? in Leersum. En dan nachts knipper je en dan komen ze del, hè? Ja, is dat een plakje? Ja, precies. Daar was het echt even in een keer. Dat is een heel leuk cafeetje. Kies wel een keer dwan. Op de Utrechtse heuvelrug, Ja. als het een beetje donker is, Ja. is er een cafeetje. Moet je gewoon knipperen met Ja. de koplampen. En dan komen ze de koffie op de hel brengen. Maar het is echt een keer muziekje. Koffie? Ja, koffie. Ander, maak een die een beetje zwargen? Of heeft er wel wat vertrouwen in? Geen goals, spitsvot. Ik ben een positief mens, dat wist je, dus ik heb er altijd vertrouwen in. Ja, echt? Ja. Maar dit komt natuurlijk op een kop verkeerd. Zo, hoesa. Nou ja, dat zei ik. Een rampzalige start op Nota Cambuur. Verliezen van top. Ja. Wat nou trouwens de grutske koperinner is van de KKD. Ja, geen schande om van de koperinner te verliezen. Nee, ja. Maar je scoren net. Nee, precies. Maar je creëert de kans en wol. Dus er is reden, dat is zwaar. Maar nou ja, het is net samen in. Want als je de kans denkt te creëren, dan heb je echt een probleem. Het glas is heel vol. Ja. Oké. Liekers van Persie wel. Ja, maar ik haal het bij Robert van Persie West. En ja, waar je mee omgaat, word je mee besmet. Zo is het. We gaan naar de stellingen, jongens. En de eerste die is van Andor. Lars Lamboy is zijn vorstelijke salaris meer als wurg. Nood hij Milan Smit verkocht had. Ja. Ja. Geert-Jelle. Ik zou, correct als Mark Diemers, ik wil een tattoo van het Cambuur Stadion op mijn lichaam gaan wollen. Een tattoo? Van het Kammerstad, van het naaien. Nee? Nee. Nee. Oké. Roelof. Ja. Jay Gorter is te goed van Heerenveen. Nee. Nee. Geert-Jelle. Ferry de Haan maakt er echt alles ondwan om Noppert nog te slieten. Nee. Nee. Roelof. Floris Mand is een verrieking van de Zweedse competitie. Ja. Ja, de Allsvenskan. En de laatste is dan voor Andor. Sjors Ulte is een betere trainer dan Henk de Jong. Ja. Ja? Ja, nou, al een vreed wel, want hij had woen. En dan ben je gelijk een betere trainer. Nou ja, heel opportunistisch natuurlijk. Het is net om mij om te beoordelen waar de betere trainer is. Want ik ga net op het veld staan als voetballer. Nee, maar we vragen het nou aan die. Ik heb wel altijd zijn dat ik het onterecht vond dat Sjors Ulte doet die het dien kregen bij Cambuur. Dat hij het punten technisch vorig seizoen beter dien had als Henk de Jong. Dus dat helemaal net zo minder trainer is. En volgens mij liet hij dat no action. Want bovenaan, maar prima resultaten. Als je zag het programma van Top Os, spelen onder andere ik nog Rode JC. Nou, als je zo'n punt hebt, doe je het goed. Dus Ja. dat Ik ga trouwens nog even bellen met Linton Postumus. vriend van de show. Vriend van de show. En Geert krijgt trouwens de groeten van Simem.
Oh, wol. Ja, dat zei hij. Maar ja, het is wel heel knap. Zo'n punt, nu 3 wedstrijden. Ja, top os, toch altijd dat lelijke eentje. Ja, dat is zeker knap. Maar goed, We binnen maar krijgt onder voice wat ze. ja, dat ik. Maar even een vraag, misschien weet je hem dat, want ik heb dat nog net jet. Wat is de doelstelling van Cambuur? Wat wil Cambuur? Wil die kampioen worden? Wil die een periode pakken? Wil ze een na-competitie spelen? Ze willen natuurlijk promoveren, dat snap ik. Maar ik heb nou niks jet van wat ze willen. Dus dan kun je zeggen, ja... Volgens mij willen ze Savisa play-offs eigenlijk top 5. Dat is wat Lamboy wil. Top 4. Henk de Jong zei het. Ik spreek nog geen doelstelling uit. Want dat doe ik pas na de transferwindow sluiten is. Ja, na het seizoen. In maaien. Nee, dat doet hij na Takum Wiekemanje. Want dan zei hij, weet ik hoe de selectie eruit shirt. Maar tuurlijk, een ploeg als Cambuur met altijd meidwan en na competitie helje is wat hij al wil zijn. Is dat net een beetje raar dat de trainer de doelstelling nog vaststellen mag, maar de technisch manager Lamboy al de doelstelling top 5. Hè? Gewoon net play-offs helly, top 5. Ventileert richting de media. Ja. Dat is raar. Tenminste, ik vind dat je dat als club moet je dat naar boeten brengen. Ja. Zeggen ze van, dat willen wij dit Ik heb hier. het nooit zo'n leuk dat dat 12 verschillende doelstellingen Nee, maar binnen Art de Graaf ziet waar Wiggelien ook om deze tafel. En die zei van het is logisch om van Cambuur gewoon de play-offs te verwachten. En hij had net als mij ook uitsprutsen gewoon een top 5 klassering. Maar ja, dat is ik op basis van de historie van de club. Nou, als we nou even naar de eerste divisie zeggen, wat voor clubs dat erin spelen, maar de historie die er is. Ja, dat is net zo relevant. Het gaat eigenlijk vooral om de financiën die de clubs hebben. In Cambuur had het salarisplafond of het salarisbudget aardig verregen. Ja. Richting de 3 miljoen, 2 miljoen ongeveer. Ja. Ook. En daarmee is dik in de top 5. Dus ja, top 5 mag nee, maar goed, dat snap ik. Top 5 is heel normaal om dat erop. Maar alleen mijn vraag is ik van, hey, had je hebt naar het stadion, je wil op een gegeven moment terug. Ze moeten binnen nou en 3 je moet ze eigenlijk promoveren, want dan heb je een probleem erbij. Want het naaien gaat er natuurlijk een keer uit. Dus dit is het momentum. Nou, ik vind dat nou een mutter naar daar werkt worden, dat je promoveren. En vervolgens gaat de spits, die je eigenlijk vorig jaar zelfstandig van die hege klassering, of de klassering die ze in. Ja, hege wie net. Nee, nou ja, oké. Maar die verantwoordelijk weer voor de meeste goals, ik het daar samen zeggen, die gaat fut. En dan denk ik van ja, wat past dat bij elkaar qua doelstelling? Ja, maar als je hast... Ja, ik het bedrag nog net nemen, want ik leeuw daar stoder op waarom komen kerst. Hoe is het bedrag? Ja. Op een kop hoor? Nou, op net op, nee, natuurlijk net. En de Cambuur zal dat officieel net bevestigen. Maar wat ik begrepen heb, betrouwbare bron, leidt het bedrag op ongeveer 9 ton. Exclusief bonussen. Dus dat komt er nog een keer bij? Dat zou erbij komen en kennen. En het trofkeepercentage? Dat weet ik net. Maar de vraag is natuurlijk anders. Ik heb er een flessen wien op staan. Een lekkere flessen wien met Lars Lamboy. Ja. Voor alles beneden de €1 miljoen krijg ik een fles van Lars Lamboy. Ja, het is onnota. Of dit is een fles naar Lamboy. Het is onnota onder de €1 miljoen. Maar stel dat die bonussen uitkeerd worden, dan wordt het boven €1 miljoen. Maar ik denk dat Lars Lamboy het Sadien had dat het uiteindelijk op 900. 900.000. Komen 900 centen. Oh ja? Dan krijg ik hem dus. Fles wien. Ja. Maar waarom daarna? Als je als Lars Lamboy Saffolle Yield van Smit vangen kennen. Nou ja, Geert Jelle doos just nog wedstrijd van Cambuur. Ik vind dat echt een hele prestatie. Want ik vind Smit... Het is natuurlijk, die heeft unieke kwaliteiten. Een neusje voor de goal. Zit vaak op het goede plak. In de regel is hij ook met strafskoppen heel betrouwbaar. Maar voetballend vind ik het een hele megere spits. En had je dan hij is net heel rap. Hij heeft geen individuele actie. Nee. En hij is net balvast. Nee. En had je dan... Maar binnen Cambuur ben ze lyrisch horen. Ja. Nou, mooi. Ja, nee, maar dan denk ik van... Als je sportief zo'n trokgroeien willen... Is dan 9 ton heel soort geld? Nou, het is voor Cambuur de grootste verkoop eer. Dus ja, voor Cambuur wel. En ik denk dat je voor de helft van dat bedrag al een hele aardige spitsen voor waarom jullie kennen. Dus ja. Weet ik wat ze nou weer investeren? Dat zou mooi zijn als het bij naam heeft. Ik heb in ieder geval innamen. Nou, let op. Maar ik dacht, mag ik dan op de rode knop drukken? Want dat is een soort primeur. Nou, het is wel een primeur. Ja. Oh. Maar je wist het. Nou, maar het wel toch? Nee, nee, zeker niet. Want de rode knop zit op tafel. Ja. Maar we mogen er dus net op drukken. Ik ook niet jellen. Dat doe ik net, Giet Jelle. Dat is echt, doe ik net. Dat is zo toch de haatredactie. Ja. Absoluut. Dat is wel grappig. Ik bellen toch de marketingoordeling van Omroep Friesland. En die willen een artikel maken. Ik over de komende programma's, de nieuwe programmering. Ja. En die zeiden van, dit zit nou bij de podcast. Zit er een rode knop op tafel. Wat is dat precies? Ja.
Ja, ik weet het zelf wel. Kijk, het enige wat ik weet is dat we er net op drukken maken. Ja. Maar goed, daar is nog net om. Nee, dat is wat denk je erom? Ik zorg het toch niet eigen? Ja, zit hier wat meer naar mijn kant van de tafel. Voor meer kant trouwens. Maar goed, wat ik begrepen heb, is dat Cambuur had een listje kleer. Er staan meerdere namen op. Er staat een naam op van iemand die ze mogelijk hieren willen van Liverpool. Waar mijn contacten natuurlijk met Arne Slot, met Sipke Hulshof. Waar dat kijkt is, weet ik net. En ik weet dat ze interesseerd binnen in Alexander Al Holmström. Dat is de spits van Gais, de nummer 4 uit de Allsvenskan. Holmström het zo'n doelpunt maken in jochentje wedstrijden in de Zweedse Eredivisie. En dat gaat dan om Cape? Ja, die had een oor in het contract namelijk. In december in het contract in Zweden oor. Hij is 1,90 meter en een echte spits, sterk onder de bal. Had ik een type Dijkhuizen, type Jan Bruin, type Ulrike. Iets sneller nog. En hij doet het heel goed. Het is een promovendus in Zweden. En omdat natuurlijk zijn contract door een peerman oorint, is hoe het financieel mogelijk wij ze kennen. Alleen er is ook belangstelling voor hem uit Polen, uit Slowakije, het hij in Zweedse media zijn. Dus ja, het is even de vraag of hij dan een oerstap naar de eerste divisie in Nederland zitten zit. Maar dat is waar Stojet heeft. Dat is wat ik weet, dat hij een van de kandidaten is om... Bevestigen toch Lars Flesjewijn Lamboy? Nee, want die is Sadrok, die is net te pakken te krijgen. En die... nou ja, maar meestal bevestigt hij net heel zo. De juiste bevestigde die wil dat Floris Mand voor het kiezen. Al voordat de club het bekend maakte. Doe jij van Floris Mand die het vond? Ik dacht in eerste instantie die gaat naar Boetenpost. Nou ja, dat zei ik over die behind de voetbalkennis. Zul je nou wat vertellen? Floris Mand, jongens, dat is toch net een Leon. Lamboy heeft dus ook Leon Bergsma wieten te slieten. Ja, echt naar Scandinavië. Ja, die gaat ik naar Scandinavië. Dus de Cambuur-fans die binnen echt de wieën op X, die zei, Lamboy werd zelfs een derde cavia nog gewoon een beste winkel te verkeerd in. Dus ze binnen heel tevreden hoor. Dus ik heb de commerciële oordelingen werk je kind. Ja, nou ja, denk maar levert hij nog wat op dan, Bergsma? Of is dat was hij vorstelijke salaris kwijt? Dat hij zit hegen in de BM qua salaris. Dus dat ben ze kwijt. En dat is het jennig dan ik misschien. Dat zal het jennig maar laat ik ooit even wat namen nemen, jongens. Gewoon name drop. Ik vind Roelof altijd leuk. Oh ja, leuk. Toch? Ja. Julian Rijkhoff. Spits bij Ajax, bij Jong Ajax. Ze hebben natuurlijk Brobby, ze hebben daar Akpom. Ze willen ook nog Wout Weghorst. Die is aan zijn vierde spits. Nou, dan wordt het wel een hier-constructie natuurlijk. Want je kent waarschijnlijk net Cape, je komt van Dortmund. Akpom zit wel vodka in. En ik denk net dat ze Rijkhoff... Het zou wel mooi zijn. Ja, denk ik wel. Maar voordeel is nou natuurlijk wel dat ze naar je stadion gewoon gas had. Dus dan wel een club als Ajax. Ik weer eens een speler om Cambuur verhieren. Ja. Ik ben net zo'n fan van hier. Maar zijn Rijkhoff, ik denk wel dat hij de goalsmarching gaat. Ja, en je kent natuurlijk de Gerry Hamstra constructie ervan. Gewoon, als hij dan letter weer verkocht wordt, krijg je weer een trofee percentage. Ja. Zit hij eigenlijk een beetje als het ware in de etalage van Cambuur. Hij de letter direct naar wat doen. En misschien werd Hans Kraai altijd zo lyrisch hoe is. Die spits van Telstar, Zakaria Edachouri. Is wel wat al een oudere speler. Ik geloof dat hij 24 hier is. Ja, het vorige won een hele hoop doelpunten maken. Het Goerdien. Maar ik weet net dat dat nou de spitsen die Cambuur naar de Eredivisie zitten zal. Nee? Maar ik hier, als het nou die competitieshirts in de krekkel even hoor. Ik denk dat dit hier juist een mooie hier wezen kan om, als het goed gaat, om boven die mooi te draaien. Want er zit geen topploegen. Nee. Nou ja, dus is de topploeg op papier, maar die heeft 0 punten. Ja. Maar daar is het natuurlijk in die club is zoveel gebeurd al rond die eindigen net bovenin, denk ik. Maar goed. Vanwege alle bestuurlijke onrust. Nou ja, er is ruzie binnen het dorp en iedereen die vindt er wat van. En dan is zijn club is onwezen op die mensen uit het dorp en dat strookt net. Dus ik zie die net heel heeg eindigen. Maar ik ken net in een club. Ik denk dat er wat seniorclubs kampioen worden kennen. Nou, zo zou maar kennen. Maar ja, Cambuur. Ja, dat wordt maar niet een kampioen. Ja, uiteindelijk wordt er maar niet een kampioen. De promoveren 2. Ja, zeker. Nee, maar ik weet niet hoe je me nou zegt, maar ik zeg geen favorieten in dit is het seizoen dat al kind wat dat betreft. Ja. Hier je echt maar FC Grains. Rode ESC stut er dan even bovenuit. Had minder financiële mogelijkheden. Nevens mij naar Cambuur of ietsje minder. Ja, volgens die Willem II natuurlijk. Willem II is er nog bij. NAC. ADO had natuurlijk nou ik nog. Die had ik wel wat meer financiële mogelijkheden naar Cambuur. Maar ja, is ik net... En dan moet je uit je Cambuur binnen, dan moet je natuurlijk net zo dramatisch beginnen, maar je 2 keer verliezen. Want is Henk al een beetje in paniek? Ik denk het wel. Ik denk wel dat hij hem zwaar maakt. Meer als dat ik toch.
Het is die sprekpop. Nee, Henk zal het naar Boetenta nooit uitreden natuurlijk, dat hij in paniek is. Maar Nee, dat is nog... dat is er wel. Want als je goed er voetbald wordt, zoveel kansen en geen goals. Nou ja, goed, Milan Smit die maakte de goals en die miste ze nou ik. Dus die wiel machine hollen bij een oorclub. Sylvester van der Water, die won nog voort. Nou ja, we kregen het filmpje zien. Die wie ik bij een heel soort kansen belutsen. Geert die nog voort? Want hij heeft natuurlijk ook een behoorlijk salaris. Die willen ze heel graag slieten. Geert van der Water nog voort? Nou ja, hij wil wel. Alleen nog, er moet wel een goede club komen. Dus ik begreep van zijn zaakwaarnemer dat ze nog altijd wel mijn transfer dwanden binnen. Maar ja, hoe concreet dat is, weet ik niet. Nee, laten we eens eerst even jaren naar Henk de Jong, gelijk naar ouderin van de wedstrijd in Topos. Ja, dit is echt zonde. We doen zelf dik te kwart. Maar daarom zeker ik al, dit is even wachten dat 1 september wat ik steeds ken. Want dit is even gewoon man. En Sjen hebben we wedstrijd gewoon maar winnen. Ja, we hebben nog even geduld. Hè. Ja, nou, ik sta er gewoon reëel in. Hè. Dat ben ik steeds al. Ik roep geen gekke ding en geen grote ding. Ik ga vorig jaar genoeg doen. Maar ik zie wel dat we nou genoeg kansen krijgen. En daar ben ik hartstikke blij mee. Als het zo is, dan vind je het al met mij. Er moet wat gebeuren in die selectie om het kwalitatief omheen te krijgen. Ja, maar ik in beleving. Iedereen doet zijn best, maar dan moet ik een tikje bij. En dan moet een keer goed vallen wat ik zei. Dan moet ik eens een beetje geluk hebben. Ja, hij gooide het ook op gelok, maar hij zei dus ook van het wordt nog een drokke weekend. Nou, hij zei eigenlijk, er moet toch wel bij qua kwaliteit. Dat zei hij eigenlijk, hè? Nou, ik doe best wel het voetballen best. Maar vind je dat lekker om te jennen als zelf speler bent van die selectie en de eerste, het maakt nog kwaliteit bij? Nee, dat is nooit leuk om te jaren. Maar ik heb mooi meer trouwens hier. Want hij zei het van, er moet wat bij ik qua intensiteit en beleving. Dan denk ik van als je hoeveel kansen er creëert worden, dan is dat geen probleem. Maar ze moeten erin. Chin, hè, trouwens. Want ja, oké, dat ik. Maar de goals hier, wie het bedrag van het getal wie hegen van de os, terwijl ze dat iets zijn, hè, zo van de watersite, ja, wie in de zon wil winnen matten. Maar ze gewoon short snijden de kansenverhouding en hier is eigenlijk meer grotere kansen dan Cambuur. Ja, nou ja, ik weet niet hoe ze dat berekenen. Ik zie nou die samenvatting en ik heb het grootste deel van die wedstrijd zien. Dan denk ik van ja, dit met Cambuur gewoon winnen en ze moeten het allemaal uitzien. Maar als je de laatste fase van onval, hoe ze daarmee omgaan. Ja, het ben gewoon pupillen van hier 16. Voetballen ze. Als ik van de Waterzucht, die is heel actief, maar die gaat 100 keer. Nou, hij kan beter het 10 keer gaan en doet het dan maar goed. En daar met zijn energie in lezen. Maar ze lezen zoveel energie in de rest van het spul. En dat is met Balk Iksa, die kwam erin en die hier per acties. Dat ik denk van nou, prima actie. Maar als je dan de laatste paas juggen, dan is die focus gewoon niet goed. Je moet zorgen dat het laatste moment is het belangrijkste. En van de Water een paar keer hier een blazen moeten, is het 100% goal. En dan denk ik van daar moet je op richten. En ik heb wel steeds de intensiteit of de beleving. Nou ja, volgens mij is daar niks mis mee. Het gaat om de laatste paas en het gaat om die kans nou mooi. Ja, nou dus maar de kwaliteit bij. Nou ja, en dat is nog één keer die namen die er dan bij komt misschien? Alexander Al Holmström. Alexander Al Holmström. Holmström. En van welke club is hij weer? Gijs. Heb ik nog nooit vergeten. Nee. Toch de noemen voor jou van Zweden, jongens. Hey. Ja, klassiekers. En Floris Mand, die gaat naar de noemer lijst van Zweden. Hoe spreekt dat uit? Vesteres. Ja, Vesteres. Wist je wat trek voetballend? Lindij. Lindij, ja. En daar had jij de vinger weer interesse voor. Hey jongens, het is de tijd voor. Het is de tijd voor het bloedstollende spelletje. Ja. Daar komt hij hoor. Daar komt hij. Gemist, hè? Daar komt hij. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, we stellen dus vragen aan een anonieme beller. En die mag je alleen nog maar ja en maar nee beantwoord je. Ondij de eer, stel maar een vraag, Geert Jelle. Praten we maar een trainer uit betaald voetbal? Nee. Dan begint dat te lachen. Praten we met de algemeen en technisch directeur van Sportclub Heerenveen? Ja. Wat is dit? Je had wel een beetje lagere stem op kunnen zetten, Ferry. Ja, dat had je er niet bij gezegd. Dit is handelen met voorkennis. Maar waren nog een stemvervormer? Ja, maar die stem die werd net echt vervormd. Nou, net echt. Nee. Normaal gesproken is het kijk alsof we Sinterklaas onder de lijn hè. Maar het is hartstikke fijn dat je er bent, Wat een leuk item dit is. Ja, ga je net wel praten met de aanlijn. Maar goed, waar gaan we het allemaal over hebben, jongens? Laten we het eerst hebben over de situatie Andries Noppert, Ferry. Ja. Want hoe vervelend is het dat hij nu toch gewoon blijft?
Nou, voor ons is dat niet zo vervelend, omdat Andries echt niet per se weg hoefde. En de oplossing die wellicht voorhanden lag, dat zou misschien voor alle partijen een oplossing kunnen zijn. En een tijdelijke oplossing, maar ja, die is er niet. Maar het is niet zo dat Andries in de weg zit. Nee, maar je kan me toch voorstellen dat jij bijzonder ontevreden bent. Want ja, je duurste speler zit op de bank. Dat wil geen enkele algemeen directeur. Nee, maar gelukkig maakt de algemeen directeur ook niet de opstelling. En daar is de trainer voor. En die moet daar gewoon ook vrij in zijn. Alleen ja, dat dit een vervelende situatie is, maar vooral ook voor Andries zelf, ja, dat is duidelijk. Ja, en ruilen met Jay Gorter leek een uitstekende optie. En waarom wil Gorter niet? Nou, die had niet het juiste gevoel erbij gekregen. En waar dat dan precies aan ligt, ja, dat is de vraag die hem gesteld zou moeten worden. Ja, en als dat er niet is, ja, dan moeten we er ook vooral niet aan beginnen. Nee, het is misschien een jongen die wat hoog in de bol heeft. Zit eerder te denken aan Real Madrid dan aan Heerenveen. Ja, dat weet ik niet. Maar volgens mij is Heerenveen een prachtige club. Ja, maar volgens mij is het zo dat hij net per se de garage wil, maar wel zo goed als zeker witte wil dat hij de eerste keeper wordt. En dat vind ik dan wel opvallend, want ja, van Persie zei dan, ik ben er net bij geweest, maar dat schat ik dan zei dat hij zei van ja, maar duur leren maar Mickey van der Hart. En God had daar een goed gevoel bij kregen, dus die zei ik blijf derde, vierde of vijfde keeper bij Ajax. Ja, klopt deze analyse een beetje van Roelof? Tuurlijk. Nou, nee, er is nooit, ik heb het ook gelezen hoor, maar er is nooit gesproken over voorwaarden om eerste keeper te zijn. Het is logisch dat als dat door was gegaan, dat ook hij gewoon had moeten strijden. Ik zou het natuurlijk raar vinden als er richting Jay een ander verhaal geschetst zou zijn als tegen de huidige keepers gezegd zou worden. Dus ik vind het allemaal niet zo vreemd, maar van eisen van een eerste plek, daar is geen sprake. Nee, maar dat zeg ik ook niet. Alleen ik zeg wel dat hij na aanleiding van het gesprek het gevoel heeft gekregen dat hij dat het zeker nog niet in kan en kruik is dat hij eerste keeper wordt daarna. Nee, klopt. Hoe zit het? Wil Andries per se weg, Ferry, nu hij niet speelt? Is hij bij jou in het kantoortje geweest? Ik heb regelmatig daarover gesproken. En dat was ook voor het gesprek en ook na het gesprek. En dat is zeker niet aan de orde. En Andries stelt zich ook meer dan professioneel op. Alleen ja, hij wil spelen, maar ja, dat lijkt me alleen maar gezond. Ja, wat dacht jij eigenlijk toen Ajax voor de eerste keer aan de lijn hing? Zo van, nee, wij willen eigenlijk Noppert wel overnemen. Dacht jij toen ook van, ja, dit is misschien wel een win-win situatie? Uiteindelijk denk ik inderdaad, ja, win-win klinkt misschien iets, maar dat er een goede oplossing zou kunnen zijn. Kijk, Jay die zich wellicht bij ons in een concurrentiestrijd had kunnen mengen voor de eerste plek. Nou, Andries zou dat in beginsel wellicht wat anders zijn, maar goed, Ajax speelt ook wat meer wedstrijden. Dus dat was ook voor Andries misschien goed geweest. Dus ja, dan had het voor alle partijen goed uit kunnen pakken, ja, maar het is niet zo. Nee, gaat er definitieve streep in? De streep door? Of heb je misschien nog wel de hoop dat het alsnog doorgaat? Nee, want ik heb ook niets meer gehoord nadien. Dus ik ga er ook niet vanuit dat dat nog speelt. Maar kan het wel zijn dat de Ajax, ja, dat weet jij natuurlijk ook niet, maar heb je het gevoel dat Ajax misschien toch nog wel komt? Omdat je krijgt toch wel het gevoel dat Louis van Gaal hier ook wel een grote rol bij speelt. Is adviseur bij Ajax, is natuurlijk fan van Noppert. Dus die zal misschien er wel wat extra druk zetten op het halen van een goede keeper, in het geval van Noppert. Ja, als Louis van Gaal zegt vanaf nu drinken we de koffie met 3 klontjes suiker, dan doen we dat, hè? Ja. Nou, ik heb niet die indruk, nogmaals, ook niet in de eerdere gesprekken die ik daar kort even over gevoerd heb met Ajax, dat nu nog op tafel ligt. Maar goed, kan verrast worden. Je kan verrast worden. Nou ja, word je ook nog verrast door de komst van misschien wel de middenvelder Marcus Lindé? Nou, als er al sprake van is, dan zal dat waarschijnlijk niet deze window zijn. Oké, dan eerder in de winterstop. Dat is dan meer waarschijnlijk, ja, klopt. Oké, en dan nog die centrale... Waar heeft dat mee te maken dan? Is dat met jullie financiële mogelijkheden versus wat zij vragen? Dat je hem nog niet kunt halen? Nee, de club wil hem nu niet laten gaan. En anders tegen voorwaarden waar wij anders naar kijken, inderdaad. Hoe heet die club trouwens? Nou, die heb je net genoemd. Daar gaan we naartoe. Hoe spreek jij hem uit? Ja. Gewoon heel simpel, Vasteras. Vasteras. Met een beetje Rotterdamse R. Ja. Oké. Dan nog die centrale verdediger, Gustav Lagerbielke van Celtic. Je naar Twente. Ja. Naar Twente? Ja. Anderlecht was ook nog in de markt, zag ik. Maar hij gaat nu naar Twente. Dat is definitief al, dus streep door. Dus streep. Klopt, ja. Net bekend. Helaas. Ja, oké. Die gaat waarschijnlijk staat wel op het veld, maar dan tegen jullie.
Ja, die kans is aanwezig. Die is aanwezig. Dan nog eventjes, hè, want ik heb nu een weddenschap met jouw collega in Leeuwarden, Lars Lamboy. Milan Smit voor 1 miljoen. Ik zeg dat is onwaarschijnlijk. We hebben er een fles wijn tussen gezet. Ja, vind jij dat wel een goed bedrag voor een Milan Smit, de spits van Cambuur? 1 miljoen euro? Ik heb dat bedrag inderdaad al een tijd geleden ook gehoord, ja. Ja, maar vind je dat ook een bedrag wat zeg maar marktconform is? Nou ja, dat is altijd lastig voor mij om te bepalen. Ik weet alleen dat de Nederlandse clubs en ook die uit de keukenkampioen-divisie de bedragen wel goed weten de laatste tijd. Dus het zou me niks verbazen. Oké. En hij heeft 1 seizoen in de jeugd gespeeld bij Heerenveen. Dus pakken jullie dan nog 1% solidariteitsbijdrage? Oftewel 1000 euro? Ik denk dat als ik snel reken, zal dat een 0,5% zijn. Een 0,5%? Oh ja, een half jaar, dus voor 15 is het dan een 0,5%? Ja, 0,5% zijn, ja. En dan hebben we het dan over 500 euro? Dat is een goede fles wijn. Ja, dan kunnen we toch uit eten. Kan je wel uit eten, ja. Kan je zeker uit eten. En als we nu toch over spitsen hebben. Jullie hebben natuurlijk nu Kalsbak en Nicolescu. Allebei misschien niet echt onomstreden. Is het niet verstandig om een van beiden te verhuren? Nou, nee, dat denken wij niet nu. Als je ook naar de contracten kijkt. Ze hebben allebei hierna nog 1 jaar contract. Dan zou je met beide al wat moeten gaan doen in hun contract. Want als je ze terughaalt, dan hebben ze nog maar 1 contractjaar over. Dus ik denk niet dat dat verstandig is. En ze hebben beide wel bewezen, de een wat meer dan de ander, dat ze een goal kunnen maken. En wij hebben er vertrouwen in dat dat nog gaat gebeuren. Oké, is er überhaupt nog interesse voor spelers bij jullie? Nee, het is heel rustig op het moment, gelukkig. Gelukkig, zeg je ook erbij? Gelukkig? Ja, nou, in deze fase van de window is het nooit fijn als er nog aan spelers getrokken wordt. En natuurlijk, soms speelt er al langer wat. Dan kan je erop voorbereiden, maar dat is bij ons niet het geval. Nee, we hadden het over een goede transferbedrag voor Smit. Wat zou nou een mooie transferwaarde voor Milan van Ewijk zijn, denk jij? Zo hoog mogelijk. Ja, precies. Ja. En noem het, wat denk jij dat realistisch is? Nou ja, ik denk dat vanuit Engeland genomen een championship, ja, dan zit je denk ik toch al gauw tussen de 10 en de 15 miljoen. Oké, als het 15 miljoen is, dan trekken we dus 6 miljoen af volgens mij. Dan komen we op 9 miljoen. 25% van 9 miljoen. Dat weet geen Jelle. Maar hoe kom je aan die 25%? Doorverkooppercentage is toch 25%? Nee, is dat geen 25%, nee. 15. Dat komt meer in de buurt, ja. Ja, ik denk gewoon 10. Nou ja, dan gaan we nog even terugkomen. Laatste vraag eventjes van Andries Noppert. Want nu dat allemaal niet doorgaat, kent deze zaak eigenlijk alleen maar verliezers? Want nu hebben jullie te maken met een gefrustreerde keeper. Nou ja, alleen verliezers. Ja, het is wat ongelukkig op het moment. Maar nogmaals wat ik net al aangaf, Andries stelt zich gewoon uiterst professioneel op, doet gewoon dingen, is goed aanwezig en blijft gewoon knokken totdat hij weer aan spelen toe kan komen. Ja. En meer kan hij ook niet doen. Dus wij hebben wat dat betreft 0 klachten over Andries. Precies, maar jij zit wel een beetje met deze zaak in je maag, kan ik me voorstellen. Nou, als je iemand zijn contract openbreekt, dan doe je dat met een bepaalde verwachting. Nou ja, en die is er nu even niet. Ja, dat is voor ons, maar vooral ook voor Andries vervelend. Maar daarin zouden we ook Mickey wel weer veel te kort doen. En dat moeten we ook niet willen. Zeker, want zeker. Die heeft gewoon op dit moment even de strijd gewonnen. Nou ja, en heel eerlijk, je kan ook niet zeggen dat hij het slecht gedaan heeft. Op het moment zeker niet, dus dan heeft de trainer gelijk. Goed zo. Dankjewel, Ferry, dat je even aan de telefoon wilde komen. Wil je nog een vraag? Nou ja, het is bijna 2 september. Volgende week maandag sluit de transferperiode. Gaan jullie nu alleen nog voor een centrale verdediger? Of toch ook nog een middenvelder? Wat is nou het doel nog? Nee, de absolute centrale verdediger. En de middenvelder is bekend. En daar proberen we te kijken of we daar al wel of niet tot overeenstemming kunnen komen. Maar als dat in de winter wordt, dan zullen wij niet voor een half jaar een alternatief halen. Dan ga je dus voor die Marcus Lindij en dan komt hij in de winter? Ja. Dat is het plan. En dan komt er dus nu alleen nog een centrale verdediger? Zoals het nu is wel, ja. Klopt. En dat wordt in ieder geval niet? Nee, Gustav Lagerbielke. Lagerbielke, die wordt in ieder geval niet. Neemdropping, vind ik wel leuk, toch? Oh, dat vind jij leuk. En Boujambo is al goed. Is hij inmiddels wel haalbaar na zijn blessureleed en zo? Ik denk niet dat hij haalbaar is. Nog steeds niet, hè? Ja, dan moet hij nog zwaarder geblesseerd worden. Ja. Dan moet hij nog meer mankementen hebben. Goed. Ja. Nou, Oké, dankjewel Ferry. Graag gedaan. Oké. Hoi. Nou, toch een leuk speeltje, hè? Vind je hem net? Nou, potentieel wel.
Ja, ik schrik er al een heel leuk speeltje, maar de wie in die hier wat meer informatie, denk ik. En dat denken wij aan deze kant van de tafel. Nou, om eerlijk te wezen, wist ik het. Oh, dan wist het al. Want hij het verklapt hier toevallig. Maar ik denk, weer van de domme. En ook dacht het hij, omdat hij het nou wist. Dus je let mij eerst een hele domme vraag stellen en dan je hem alle draaien wist al wie het... Nee. Aldo wist het net. Ik wist het net. Nee, wist het net. Ik weet het normaal niet. Nee, ik denk, dit is Ferry. Ik dacht, ik vond bij die nee. Ik denk, nou, dit is wel duidelijk. Het die mij een beetje denken om de allereerste keer dat we dit speeltje die in en doen mooi. Hoe heet die middenvelder van Cambuur die dat zo vaak scoorde? Dat was een mystery guest. Wie een mystery guest. En toen hier was zijn broer aan de lijn. En toen Jamie Jacobs. En zijn broertje heet? Joey. En hij zei gelijk naar de eerste van, nou, bent u een man? Ja. Hé, dat is mijn broer. Nou ja, uitstekend. Maar goed, ik hier nog Sas zijn. We moeten die stem een beetje verdraaien. Maar kijk, met Worsteze, Ferry de Haan wel een verademing. Zo. In vergelijking mooi. Nou, een heel soort oren mensen die het verantwoordelijk binnen bij betaald voetbalclubs. Ja. Zoals, neem eens wat namen te nemen. Maar ik vind, hij vloeit. Nee, ik vind Ferry heel prettig in zijn antwoorden. En hij draait er net omheen. Hij is eerlijk. Soms zou er niks, zou er net zeggen kennen. Ik vind het wel heel prettig. Maar je bent journalisten, je wil er altijd wat uitloeken. Nee, maar vooral de vragen stellen die nederig binnen. En dat beziek je het aan. En ik heb die gewoon... dat vind ik weer die volgers dat ik denk, even wat losser. Maar hij is er echt in groeit. Ik vind dat hij daar goed verkepert. Stoot het ik, Arie? Ja, zeker. Mooi. En hij is ook altijd... een keer altijd... Dat was een vreetje van toen we die Belly kennen. En dan weet Geert Jelle nog net waar het op wist. Dan zei hij altijd, ja, dat vond ik wel een mooi werkje. En dan is hij inderdaad echt heel iepen. En hij gaat dan ook wel op namen in. Ja, nou, vooral op namen als het dan al in kannen en kruiken is. Of als het definitief net teruggeeft. Maar bijvoorbeeld zo'n Lindij. Nou ja, Marcus Lindij. Daar zitten ze nou achterom. Dan komt hij wel. Ja, daar zitten ze middenin. Ja. Maar hij had net het idee dat hij met Noppert het achterste van de tong sjellen. Nee, maar dat is een hele bijzondere zaak. Want nou uiteindelijk de we toe praten alsof Noppert tweede keeper is, terwijl dat nog net uitsprutsen is. Er wordt vanaf het begin er zijn van wij kiezen voor de beste per wedstrijd. Volgens mij het Van Persie dat benadrukt en zei van ik kies net een nummer 1 en net een nummer 2. Maar hoe net zijn dat ze het per wedstrijd. Nee, oké, maar hij kiest net van 1 of 2. Maar nou we erover praten, toch eigenlijk us alle jaar en Ferry de Haan. Noppert is nummer 2. Ja, maar het gaat er een beetje om, nevens mij, bij de keepers, Mickey van der Hart en Andries Noppert. Praat ik van mezelf, maar ik vind Noppert de betere doelman. Maar Van der Hart is een betere voetballer. Ja, en het speeltje wat ze nou spelen, dan is Mickey van der Hart. Ja, Mickey van der Hart heeft wel zo'n goalie nodig. Nou ja, maar dan zou ik zeggen van het zijn de clubs waarvan je verwacht ziet dat je wat minder binnen, dan met Noppert op een goal. Ja. Ik dacht eerst, toen hij een beetje begon, maar dat, ik kies een eerste of tweede keeper. Maar ik dacht het net op de Brighton manier, is weer dan per wedstrijd patiënt. Maar wat meer over periodes. Maar toen dacht ik op een gegeven moment dat hij derde wat meer de tas hoor. Feyenoord uit, Noppert op een goal en Van der Hart bij NAC dus. Of zo, is wel die. Dat zoek ik heel vreemd vinden. Dat zoek ik wel. Ja, dat is wel te lezen. Nou ja. Ja, maar bijvoorbeeld bij een FC Utrecht, dan zou je dus eigenlijk echt kiezen voor een Noppert. Want Utrecht zit heel heeg druk naar voren daar. Dan dus net, want dan word je er onderuit voetballen en dan heb je Mickey van der Hart meer nederig. Maar waarom dan wordt je in PSV? Want PSV zit ook heel heeg druk. Waarom zou je dan wel van omdat je in PSV er van tevoren, bij Utrecht is dat een beetje een twijfelgeval, maar je in PSV gaat er van tevoren nu dat je minder de bal hebben en dat je meer schoten op doel krijgt dan je in Utrecht en helemaal je in Almere. En Utrecht, dan is dat toevallig een van die subtoppers die echt heel heeg druk zetten. Dat kiezen misschien naast Allianz Woldwans in Heerenveen trouwens, als ze een beetje goed tactisch hebben. Maar en dan is Van der Hart belangrijk om er onderuit te voetballen. Maar wanneer denk je hem dat Noppert dan zijn eerste wedstrijd keeper zal? Nou, nee, net denk ik. Nee, ik denk het net. Dan is hij dus gewoon tweede keeper. Ja, dan is hij tweede keeper. Behalve op het moment dat Mickey van der Hart een paar keer vreselijk de fout in zit. Ja. En dat soort zomaar kinderen. Want ze hebben best wel een pittig programma. Maar Ajax uit, zijn nou Utrecht thuis. Er komt een heel soort druk te lezen op NAC thuis. Er lezen trouwens kaartjes voor de wedstrijd. Maar ik heb begrepen, die wedstrijd hebben we al voor jou. Ja, die hebben we vorige week voor doen. Het wordt minder, maar daar, hè? Ja, het wordt heel gauw minder. Maar ik heb nog wel nieuwe kaartjes. Ik heb kaartjes van de wedstrijd. De Noordelijke Twastriet. Ja, de Vingrace. Zo. Dus dan doen we daar misschien een prijsvraag van betalen. Leuk. Hast je al wat bedacht? Ja, ik heb wat bedacht. Want als het mij goed in het geheugen zit, dan ben je toch haast jeetje. Ja, dat zit er goed in het geheugen. Ja, toch? Ja. Nijwieken. Ja. En de vraag is dan... Nee, trouwens, net Nijwieken, deze week. Oh, deze week. Ja. Hoe oud wordt Andor?
Nou, zo'n beetje human to human dit. Ja, dit is zeker. Ja, toch? Nou, de kamer is voor die, want Geert is er net. Ja, dan is hij voor die, hè? Dus net deze kaartjes, nee, hè? Beste meesken, ik heb je 2 kaartjes. Deze kun je dus net winnen, maar je kan wel 2 kaartjes winnen die erop liekje. Dan zit je net NAC Breda, maar dan zit je FC Groningen. Die wedstrijd is, denk ik, oer een week op Snijn. Als ik me net verzin, risicowedstrijd, et cetera. Maak het al je net. Deze kaartjes kun je winnen toch naar sport@omroepfriesland.nl te mailen hoe oud ik deze week onkomende waasje weer. Als je het goed hebben, dan kun je dus 2 kaartjes winnen. Zet er wel even je adres erbij, want dan kun je de kaartjes daar net afsturen. Telefoonnummer goed net. Telefoonnummer goed net, want dan bellen staan net. En lokweensken ben altijd welkom, successen. Zeker, zeker. Zal ik de aanvulling nog even doen die Geert ik altijd doet? Nou? Je mag er 4 via naast zitten. Nou, dat mag toch kennen. Hij is jong, dan is hij haast... Hij is onder de 40. Krijgt de but in je kiel. Hij is onder de 40. Maar van nog even hoe die, wat ik zei, Tjin Ferry de Haan. Van, is het nog een optie om een van beide spitsen te verhieren bij Heerenveen? Nee, jongen, je wordt 2 goede spitsen. Ja. Echt een hele domme vraag. Ja, domme vraag. Een domme vraag? Ja, dat is maar correct. Hoe had je voetballen willen? Ja, maar je hebt 2 spitsen. Je hebt toch wel 2 spitsen nodig? En bij beide spitsen, dan komt het uit degene, daar is het onder Foppe de Haan traint. Ja. Ja, de kapstokspits. Wie toch eigenlijk heilig? Nou, dat is beide heren. Dat is 20 Jelien, hè? Ja, Foppe de Haan. Ja, oké, maar goed, nog altijd. Ja, maar dan hebben ze 2 verschillende, 2 verkeerde spitsen scouten. Ja. Dus, als het zo is dat we met een kapstok hebben, dat ben ze beide net. Nee, beide net, nee. Nee. En ik vind het wel een beetje modiniers, want als je zou voetballen, wat ze nou doen is opbouwen van achteruit, dan kom je middenvelders ik vrij dicht in de verdediging aan. Nou, als het dan lukt en je voetballen je eronderuit, dan is het wel prettig dat je de spits in spelen en dat je even de tijd krijgt om als ploeg om te scoren. Karlsbak kind dat misschien. Nee, ook maar zo. Dan moet de spits wel een bal vasthouden kennen. Ik vind dat Nicolescu dat toch beter kent als Karlsbak. Ja, Karlsbak springt... Nicolescu ik net. Nee, maar Karlsbak springt ik alles van de voet af. Ja. Te volle, dat ben ik wel maar niet eens. Tot nou daar wel. Maar goed, ze zijn eigenlijk allebei net goed nog. Dat idee is wel inderdaad dat die backs maar naar binnen kriepen op het moment dat ze opbouwen binnen. En dan komt er meer rond, dan kun je meer combineren. En dan mag die bal uiteindelijk bij Karlsbak komen. En dan mag die vleugelspelers ik weer naar binnen, Taluka, Alsayette of Seboui en dan Trensko. En dan mag je eigenlijk wel een beetje een kapstokspits nodig. Ja, je hebt even tijd nodig om als ploeg om te sluiten. En als de spits bij de tweede balcontact die bal verliest, dan krijg je die tijd net. Dus kom je net om het voetbal. Dus eigenlijk jongens, wie het helemaal net zo'n rare vraag. Nou, dan hier de vraag waar ze met nog een spits komen. Ik vind wel past net. Dat zei ze beiden het goed genoeg. Maar Nicolescu, dat kan een hele goede spits wezen. Maar in de oorlier, dat hij hier nog zit, na een goed hier, oorlier, hebben we nog net eigenlijk hem goed beoordelen kennen. Omdat hij net goed, ja, en hij is net broekt zoals hij broekt weer een mat. Namelijk als een aanmaker, als een Klaas-Jan Huntelaar in de 16. Als je sjuggen naar de ploegen die ze krijgen. Ik vind dat er in de Eredivisie een aantal hele zwakke ploegen zitten. Dan moet Nicolescu spelen. En dan gaat er goals maken. In de verwachting dat Heerenveen dan heel druk zet en vaker in het strafschopgebied komt van de tegenstander. Ze willen onvallen en ze willen heeg spelen. Dan kom je in de 16 en dan moet je Nicolescu hebben. Dus dan denk ik dat je NAC Nicolescu speelt. Nou, ik denk het net, maar ik hoop het wel. En dat zou ik in de filosofie, zat het uitdroegen wordt, zou dat wel passen. Want ik vind Nicolescu in de 16 volle betere spits als Karlsbak. En ben je vooral beneden of Condé ik spelen gaat. Want nevens mij is die Condé echt een hele belangrijke factor op de wijze waarop ze spelen willen. Nou, dat is 100%. En het is bijzonder spietig dat hij nog altijd dat nooit kan. Van één kind dat net. Die kind is een dragende speler en twee net echt een size meer naar 8. En dan vreeg ik me nogal altijd het niveau. Nou ja, nou in dat kon er net echt. Maar die Condé is toch een beetje het cement tussen de stien. En die kan echt orenjongens beter voetballen in. Ik vind Van maakt het op mij een hele goede indruk tot nota. Ik vind hem net min, maar ik vind hem, hij is geen type Condé. Hij is geen size. Nee, dat is weer. Maar goed, die Condé die had ik wat meer ervaring en die hebben ze wel nodig. Zeker, zeker. Ja, en Hielendal, omdat hij maakt dan eigenlijk ook een beetje de opbouw van achteruit, maar die toch wel een beetje verzwaartje, Condé. Want die jongens centraal achterin, Bogniewicz en Kersten, die hebben dat eigenlijk ook net. Zodra de bal naar de rechtsback gaat, bij hem Savisakwit. Ja, daar heeft wel een probleem. En eigenlijk met die opbouw, maar tussen verzwargen willen toch Condé. Negatief verhaal, maar die heeft mij ik net. Ja, het is geen topper.
Daar ben je wel Nou, daar ben we door eens. Maar Neffens verleden dier het er tot nota aan net heel slecht in. Nee, De uitwedstrijd in Ajax. Al het gevaar komt bij die Mika Godswaai. Toevallig de chinstander van Denzel Hall. De goal die het oukeurd waard, toch Aronson. Ja, Aronson, dat best echt verdediger. Op een gegeven moment zoek ik wel eens een keer zeggen, misschien moet je even uitstappen en dan een gerichte actie op de bal. Hall rint alleen nog maar achteruit. Maar daar was ik wel eens voetbald, hè? Ik heb wel eens voetbal. Hudegriep 4. Hudegriep 4. Ja. Maar het principe is hetzelfde. Ik vond die goal van Utrecht, dat weer een fout van Kersten. Want die bloot in de positie Hebben we door de oukeurde goal? Of de oukeurde goal? Ja. Die moet hem helpen en dan kan hij druk, Jan. En hij dwaat nou net drukte, Jan, want die speelde die rent samen om hem heen. Dus hij houdt hem farm. Maar als je op een gegeven moment van achter de uitjaren van NO druk en rugsticht, linkssticht, dan kan hij druk, Jan. En ze lieten hem nou versoepen. Oké, dus het is een fout van Kersten. Denzel Hall doelke nog van de Eredivisie? Nee, maar denk ik net. Ik vind wel dat neffens het hier wat er gewoon het, heb ik respect voor wat er nou shell is. Oh nee, maar dat is ik wel zo. En ik heb hem. Ik heb respect voor hem, maar ik vind hem wel een voetballer. Ja, dat kan. Maar eerder goed genoeg van Heerenveen. Nee. Maar ik snap het twijfel wel in. Want Brouwde is een volle betere voetballer. Maar is wel een net een geweldige verdediger. Nee, maar Brouwde, die maakt weer een heel soort uitredingen. Die krijgt als elke wedstrijd een gele kaart. Ja. Hij rent nou ook weer 2 gele kaarten. 2 wedstrijden, 2 gele kaarten. En hij begint net in de basis. Dat is echt knap. Maar je begint op de bank, 2 gele. Het is nou een beetje negatief. Maar misschien we het in voetbal hebben. Het waren net de minste ploegen, hè? Zeker. En daarom komt er ook best wel een soort drukker te lezen, vind ik. Dat is de Ajax een middenploeg. Ja, vind ik. Ik vind Ajax dat echt een hele middenploeg. Heb ik er niet al zijn. Zie dat Ajax bij Heerenveen spelen had? Nee, dat speelt ze dan het dienst met Berghuis, Bergwijn en Brobby. Ik heb zo'n Ajax B. Dat vond Luc Brouwers net leuk, maar dat wie Ajax B. Ja, dat wie wel samen. Maar goed, los daarvan is het nog een ploeg van mijn goed niveau. En als je van tevoren zei van Utrecht en Ajax uit krijg je 1 punt. Kan je net hier ontevreden hoe wezen. Nee, maar ik ben wel heel erg benijd hoe het nou maar Heerenveen gaat. Omdat je aan de ene kant er heel positief insteken kan. Ik lees heel vol zoals ander. Van, het is een leuke voorbereiding gewoon. De soort voetbal het wel leuk uit. De flair van Persie erbij. Ja, aan de andere kant kijk ik ze. Hij heeft vooral Saroui voort. Hij heeft enorm volle kwaliteit maar inleveren. Ja, bin Trensko, El Sayed, Seboui, bin die überhaupt. Kom je daar überhaupt bij in de buurt qua niveau? Nou, die Trensko is wel goed, maar het is geen Saroui. Maar het is wel een goede voetballer. Nou, dat denk ik wel. Maar bij de andere 2 maakt het nog shit. Ik denk dat Seboui een goede voetballer is trouwens. En die hoorde ik net verkeerd. Ik denk, en dan Van Beekvoort. Al-Saad, hoe heet die? Al-Sayed. Danilo Al-Sayed. Ja, Al-Saad is... Ja, kijk even die klemtoon. Al-Sayed. Ja, dat denkt hij. Maar goed, dan bloot het Al-Saad vanaf dan. Ach ja. Hal is een Saad voetballer. Ja? Al-Sayed is wel een aardige. Goed zo. Nee, maar ook heeft ook nog geen punt maken. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Punt. Ja. Goed zo. Vlien Wieke, jongens. Toen hingen wij Grutnijs om Mark Diemers. Grutnijs. Want hij had een tattoo op zijn koet. Satelliten van het Cambuurstadion. Het oude Cambuurstadion. En nou goed, ik heb echt alles op alles zetten. Maar het is mijn slag, hè? Foto? We hebben een foto. We hebben een foto, hoor. Een foto van de tattoo van Mark Diemers. Kijk, zo, dit is hem. Nou, maar toch wel even beschrijven voor de harkers. Precies, dit is een liedjonkje, maar recht noem het zien. En die zit dan zeg maar bij een van de hoeken van het Cambuurstadion, het oude Cambuurstadion. En het is steeds maar de dream van de Lietse Mark Diemers als liedjonkje. Hij wil heel graag ooit voetballen in het Cambuurstadion. Nou, dat is hem slagen. Sterker nog, Mark Diemers is zeker gewoon kampioen worden bij Cambuur. Maar ja, Doe kist hem goed, Andor. Want hebben we dat wel eens zijn? Doe heeft Zombak zeker. Maar hij heeft tattoos, jongens? Of nee. Alle jaar net? Nee. Dat ben wel bijzonder wat dat. En dat zijn bijzondere mensen hier. Doe ik net. Ik heb gekeken op een campingstien op een Sallandse Heuvelrug. Had ik dat wel verteld? Ja, zeker. De Utrechtse Heuvelrug. Nee, Sallandse Heuvelrug. En jij wil alleen maar zo praten. Al die tattoos, hè. Met Shannon en weet ik veel wat voor namen er al hierop staan. Kevin en... Shannon? Ja, al even, ja. Shannon? Ja, verschrikkelijke naam. Wat is dat? Dat is een naam van... Ja, gewoon van hun band. Shannon. Gewoon willekeurig. Gewoon willekeurige namen. Gewoon een willekeurige naam. Wij zitten hier over voetbal. We komen wel in die voetbalverhaal. Maar wij zijn ook uitzonderingen dan mijn jouw. Ja. Zo is het. Maar even waarom de situatie. Nee, want als ik dat wil, dan hie ik het al in.
Maar de naam van die band, zou dat wat voor die werk? Ja, of Jis, hij in de nekken. Sleeve, Een sleeve. Nee, maar dan, als we nou alle drie of jou maar erbij in een podcast tattoo. Oh ja, dat is toch ook mooi. Ja, toch? Dan nog ik net mooi. Nee, als eerste gast. Nee. Op je hart. Nou, dan ging je maar als eerste. Ja, oké. En dan ging het dan misschien ook mooi nog. Maar jongens, even waarom. Nou, de situatie Diemers. Die had dus een sleeve, hè? Ja, die had een sleeve. Ja, maar komt Diemers naar Ljouwert? Ja, dat is nog altijd de grote vraag. Ja, maar even de situatie schetsen. Hij had natuurlijk een vorstelijk salaris bij Larnaca. Hij was vorig jaar de beste speler van de Cypriotische competitie. Ze zijn uitskekelen van Europa. Larnaca wil eigenlijk van Diemers hoor. Ja. Diemers zei, mijn contract rint nog in hier terug. Ik neem net samen afstand van een heel heeg bedrag. Dus ja, hij zei het van, als je hem, ik mag wel transfervrij voort, maar dan had je in elk geval een poeder maar yield aan. En dat er gelijk het. Ja. Dat is een beetje de situatie in het kwad. Ja. Hij had meerdere opties, zowel in de KKD als in de Eredivisie. Een van de opties is Cambuur. Ja. En hij zit hier voor Cambuur. Hij wilde zelf trouwens niks zo zeggen, want ik had hem natuurlijk vregen. Maar omdat dat wat ingewikkeld lijkt, maar die situatie bij Larnaca, wilde in de media geen uitspraken van. Hij kan ik nooit op zijn tong bieden, dus dan verpraat hij hem wel. Nee, precies. Dus wat dat onbelangrijk is, dat eindelijk is een keer verstandig van. Dat is nou even de spekpop. Oh, ja. Oh, dat kan wel dan. Arjen van Henk de Jong en ik van. Ja. Maar hij zit wel hier voor Cambuur. Alleen nog net zien alle voorwaarden. De maat wil gewoon een prima contract zien hoe steen. En nou ja, ik denk, maar dat is mijn invulling, dat Cambuur nou natuurlijk financiële ruimte had. Nooit Bersma voor het nooit Smit voor het Smant. Dus dat creëert ruimte. Dus dan is het de vraag, hoe graag wil Cambuur hem ha en hoe vier wil ze gaan. Maar Henk de Jong wil hem graag ha. Maar wacht even, hij krijgt, we nemen even fictieve bedragen. Stel je voor, hij verdient het 4 ton in Cyprus. Stel je voor, 4 ton. Nou, hij komt bij Cambuur en dan krijgt hij, wordt hij een juryjongen, dan krijgt hij oorlton. Dit is al je fictief. Ja. Nou, dan heb je dus een god van 3 en heel. Moet Cambuur dat dan betalen? Of kan hij gewoon je Larnaca zeggen van, ja, dat is best jongens, maar als je mij nou 2,5 ton mee aan, dan word ik wel fort. Hoe werkt het soks? Ik heb geen idee. Rob is makelaar. Ik ben makelaar. Ja, is dat net een beetje... Nou, het principe is hetzelfde. Je moet 2 partijen bij elkaar brengen. Alleen nog, hoe graag wil die club hem kwijt? En hoe graag wil Cambuur hem hebben? Nou ja, en dan komt dat bij elkaar of het komt net bij elkaar. Ja, maar Mark Diemers nou zoiets van, jou met 2,5 ton mooi. Oost betel je mij 4 ton. Ja, maar waarom zou die club dat wan? Het is een goede speler. Ja, maar ja, de club wil hem dus kwijt, omdat ze 4 ton hier salaris te volle vinden. Ja, oké, maar goed, dan moet ze hem alsnog mooi aan. Dan zeggen ze toch ik van, hé, wat zitten wij er dan mee op? Nou ja, 2,5 ton. Ja, het is de helft. Ja. Nou ja, ik zou het raar vinden, maar goed, het kan. Een groot bedrag inderdaad, van de spelen die je net meer opstellen. Nee, maar het is ook een fictief bedrag. Ja, weet ik wel, maar... Maar dat hoe graag wil Cambuur hem hebben? Maakt het hoe oud is Diemers? Diemers is krijgt als meer 30. Want daarom is hij... Oh, wacht even. Nou gebeuren hier dingen. Voor de oplettende kijkers. Heerenveen Groningen, 22 september trouwens. Ja. En maar de 4 weer, maar de beste. Nou, ik ben benieuwd. Meestal die jongens die maatje mee. In Zalbak watten, dus hier dik zelf. Maar goed, Diemers is dus echt 30. Ja, die wordt in oktober in 30. Maar wist wat het mooiste is? Hij hield echt net in de gaten. Nee. Maar goed. Wat wie de vraag? Nou ja, de is van hoe oud is Diemers en hoe graag wil Cambuur. Henk de Jong die belt hem elke dag. Dus Henk de Jong wil hem heel graag. Maar wordt Cambuur er een heel soort beter van als Diemers komt? Ja, denk ik wel. Als er dan een goede spits hebben en Diemers, dan worden ze kampioen. Verder de Jong gaat eruit en dan blow haast middenveld. Ze hebben natuurlijk ervaring in die Kieftenbelt op helpen. Ja, Soeren is ongeveer die Soeren, Nati speler. Nati maar dan was dus een beetje de onvallende positie van die Mezoer. Ja, maar hij komt toch zei dus van hij gaat ten koste van Verder de Jong, maar het gaat toch eigenlijk ten koste van Narti. Nou, ik denk dat Diemers gewoon noem het zien dan wordt. En dan kieft hij wel de Soeren erachter, toch? Ja, of Nati en Soeren. Ja. Nati en Soeren spelen in MVV en Vliene Wieken. Dus ik denk dat het dan weer een soort... Maar het is een hele ingewikkelde situatie, maar Scotten te zien. Hoe groot is nou die kans dan dat hij komt? Maar ik denk dat als Cambuur hem graag wil, dat die kans best groot is. Alleen de vraag is, hoe 4 wil Cambuur gaan? Denk ik. Financieel, jongen. Maar dat is mijn eigen invulling. Want... Maar goed, dat er komt, wil ik een lang contract nemen gewoon op die leeftijd. Nou, weet ik net. Want net van hier tekenen.
Nou ja, hij is wel iemand die ambitieus is. En stel Cambuur bloot in de KKD. Ja, en hij kan nou ook naar de Eredivisie. Dus misschien over een jaar, had Cambuur net promoveert, dan volley ik nog wel naar de Eredivisie. Dus dat vreeg ik me wel had hij echt een langjarig contract tekenen wil. Ja, het gemiddelde salaris in de Eredivisie luidt op trein hele ton. In de Eredivisie? In de Eredivisie. Ja, precies. Ja. En daar is het door wie fictief. Ja, fictief, hè? Maar, Fictief, hè? Ja, maar ik denk net dat in de KKD willen dat soort bedragen natuurlijk nooit betellen. Trein heel ton. Nee, maar dan in de komst toch heel iets dat hij hier komt? Zou die 4 ton onrealistisch wijzen? Had hij dat overzien bij Cyprus? Nee, dat denk ik net. Nee. Want hij kreeg er bij Feyenoord 6 ton. Ja. Oetrij. Nou ja, en hij weet dat hij terug weer naar Nederland, dus hij verzint het minder. Dat weet hij. Dus nou ja, dan moet hij genoeg nemen met jou. Ja, maar hij is wel op een leeftijd. Hij wil graag geld verzinnen. Ja. Naast het sportieve moet er ik geld verzinnen, want hij zit in zijn laatste jaren. Ik zou het zelfs Sibon wel. Wat Sibon vrienden week hier zou aan tafel. Ga nou lekker, man. Ga nog lekker naar, weet ik veel, naar Australië voetballen en genieten. Ja, maar waar we net iedereen is zijn avontuurlijk instellen. Nee, klopt. Ja, maar ik vooral zelf weet. Dat en de situatie waar hij hem nou in bevindt, vindt hij gewoon heel erg vervelend. Want hij had wel een goed hier, sportief schoen achter de reg, maar ze zetten hem gewoon bij het vuilnis. Juster ik op een bank en 90 minuten op de bank zitten. Ze zien hier achter, het is in Apollon. Zeg ik. Ja. En Mark Diemers, 90 minuten op de bank. Eerste competitiewedstrijd. En dat vind ik wel ongelooflijk, hè? Want zijn jongen die had goed dingen vorig jaar. Ja. En dan wil je dus wel uitdankt. Precies, gewoon op naar de uitgang. Maar ja, dat is natuurlijk inderdaad ze wel om voort haar en het liefste vast zo min mogelijk geld. Dus dan liet ze hem gewoon net spelen. En dat vindt hij heel vervelend. En dat is ook een reden wezen waarom hij zei van ja jongens, ik heb wel genoeg van het hele boetelonske avontuur. Ik kom weer thuis. Maar als je hij kent natuurlijk op de leeftijd dat er nou is en de manier waarop hij nou voetbalt, kan er echt een meerwaarde wezen van Cambuur, denk ik. Ja. Ik denk... Maar Utraai hier gebeurt dat net meer. Dus dat hij zijn droom nog een beetje weermaatje wil, dan zult het nou moeten. Dat is net meer hoe een periode dat er nog even een open komt bouwen bij Cambuur. Dan moet het nou gebeuren. Ja, dit zou wel een verhaal is het moment wezen. En ik denk, het hingt er natuurlijk van welke spits er komt. Je kunt nog net over doelstellingen praten. Maar ik denk, Mai Diemers, dat Cambuur serieus mij doet voor promotie. Want hij zit er minimaal het zien in. Hij had natuurlijk ook een goede vrije trap. Dat is ook een wapen. Assists kan hij leveren. En natuurlijk, ja, van behoort, waar komt er in de spits? Maar ik denk wel dat hij krijgt dat setje wezen kan. Dus dan is het maar kijkt van ja, hoeveel had Cambuur daar verroeren? Hoe vier wil Cambuur gaan? Wil ze financiële risico's nemen om inderdaad dat te promoveren of net? En dan kom ik weer even bij mijn verhaal van zo straks. Van wat is de doelstelling en in wat voor situaties zitten je? En als je zegt van wij zorgen ook, ik zorg dit hier kansen om heeg te eindigen. Neem dan maar een beetje extra risico en zeg van dan betalen wij wel iets meer dit hier. Als je dat risico extra nemen kennen, want dat is natuurlijk de vraag, dat weten wij dan net helemaal. Nee. Maar als je dat nemen kennen, dan moet het ook aan. Ja, maar daar komt ook een beetje uit de tijd bij Cambuur dat ze dat wel vaker dienen. Gewoon een beetje gokken en dan investeren we en nemen we een beetje risico. En puntje bij paaltje gaat jellen, wie het altijd krijgt net. En dan zie je het oren hier, zie je gewoon met de nek in de strop. Nou, dat ben ik net maar niet eens. Zoals krijg net, maar in de tijd dat ik bij Cambuur voetbalde, wie het af Eredivisie of de Nijcompetitie. Standaard. Ieder jaar. Ja, nou maar, weer. Maar de Nijcompetitie, altijd krijg net. Net altijd, maar wel eens krijg net, ja. Maar dat is toch ook het lot van Cambuur. Als je... Nou ja, van een club van hoeveel van orde van grootte van Cambuur dat je inderdaad boppen in de eerste divisie en Cambuur wil er ook groeien naar de eredivisie. Nee, maar Heerenveen had ik wat risico naam toch het onloeken van Al-Sayed en Nicolescu bijvoorbeeld. Ja, nee, €1 miljoen. Nou ja, Al-Sayed het onlusten van dat Sarawi verkocht waard. En dus had die compensatie ik tast een miljoen om al vast wel een investering te doen, maar de witskip dat het zo goed als zeker Sarawi wel verkocht wordt. Dus in die zin Cambuur hier dat wat betreft Smit misschien ik vol dwang in. Dan gaan ze misschien trouwens ook wel dingen, toch al wat voor te investeren. Zodat ze het geld al opmaakt van dat Smit er komt. Dat weet ik dus net of dat ze is, maar dat... Ze moeten nog een vervanger hebben. Neem nog één keer die namen van die vervanger. Uit Scandinavië. Holmström. Holmström. Ja, 24 hier. 24 hier. Goed zo, jongens. Binnen nog oren dringende zaken en anders ging ik naar de overdenkingen. Verangende zaken? Nee, ik denk het net. Roelof, vaak is het ook nog wel een nabrander.
Nee. Nou, ik net. Even net. Andor? Maar zie je hem je mal zwagen. Want ja, Cambuur had natuurlijk naar Feyenoord 2, zoals Geert dat Dordrecht uit. Ja, stel, je staan wel met lege handen. Zo zou maar kunnen. Zo maar net van nu weer, als je daar net winnen. Zwaar gaan wij roer dan? Komt het wel goed, maar Cambuur. Oh, zo. Ja. Ik dacht wel Henk de Jong bedoelt zo. Komt wel goed. Alleen nog Cambuur zit in een situatie, je kan van iedereen winnen, maar je kan ook heel makkelijk van iedereen verliezen. Nou, en dat laatste is nou even gebeurd. Het kin, maar dat ken ik net. Maar Cambuur die eindigt wel bij de eerste size. Maar neem maar van mij hoor, en dat zei Sto ook, Henk de Jong viel te druk. Ik denk dat het zich zwaar maakt, ja. Ja. Henk de Jong maakt het een maar goed, dat komt omdat je kansen missen en je verkeep je topscorer. Nou, dan zoek als trainer Erik een beetje zenuwachtig van worden. U zijn dat je weten dat er een goede favoriet komt. Zij is dat. En dat brengt mij bij de overdenkingen. En de eerste is van Andor. Geert trouwens. Hè? Maar de meeste kijk nog even op de hicht te horen. Want we hebben elke week Roelof zijn avonturen verteld van de Sallandse Heuvelrug. En Geert heeft nou de caravan achter de auto. En we weten het, zodra het Geert op vakantie gaat en hij doet de caravan achter de auto. Nou, neem maar van mij, want dan is hij minimaal 6 zo'n week voort. Ja, maar het probleem met de caravan van de morgen. Oh. Maar intussen binnen de laatste berichten die binnen oplost, ze binnen onderwijs richting de Italiaanse zin. Oh, godzijdank. Dus het komt toch goed. Oh, gelukkig. Geert en Jaantje richting Italië. Ja, goed zo. Nou, mooi boek. Een heel soort, een mooi boek. Ja. Een heel soort willen der van deze tafel. We gaan naar de overdenkingen. Nou, ik heb het een paar keer vregen, maar dan komt hij dan. Milan Smit of Hulmström? Ja, Holmström natuurlijk. Holmström natuurlijk. Dan gaan we naar Geert Jelle. Andries Noppert of Jay Gorter? Andries Noppert. Jazeker. En de laatste is van Roelof. Je verwacht het niet. De Utrechtse of de Sallandse Heuvelrug? De Twentse Strade Bianchi heb ik ook heen gefietst. De Twentse Strade Bianchi. Ja. Ik neem gewoon dus de Sallandse Heuvelrug. Die route die wie dicht vanwege de Zandhagen. Dus dat wie voor spietig. Dus toen vreeg ik een van de meesten, waarom is die route dan dicht? Nou, er is hier een man in de omgeving die wil net die wil niet dat die Zandhagen is hier dat die doodgereden wordt. Ik zei, maar hoe weet je dat dan? Dat die echt dat. Nou, ik ben bij hem thuis geweest. Ik heb gezien dat die Zandhagedissen in de vriezer heeft liggen. En elke keer als er dan weer een protest komt of zo, dan gooit hij die Zandhagedissen op dat pad, zodat wij er niet meer overheen kunnen fietsen. Ja, dat gebeurt allemaal in Nijverdal. Ja, jongens. Dit verhaal hier we ooit net horen. Nee. Maar omdat Roelof dus op vakantie was. De Sallandse Heuvelrug. In Nijverdal. Hartstikke mooi. Jongens, maak die dankzij. Ik vond het leuk dat ze er weer is. Ja, dankjewel. En we zullen gauw weer, toch? Dat zou samen kennen. De gast van Nijwieken op Jan? Nou, dat zoek kennen. Ja, Nijwieken. Ja, in principe. We hebben een principe-uitspraak. Niet in principe. Nou ja, we hebben Lars Lamboy. Ja. Maar het is 2 september, komende manje. Deadline Day. Dan sluit dus de transfermarkt, dan de transferwindow. Maar zijn ze bij Cambuur. Lars Lamboy is een man, een woord. Nee, maar Jum bent heel tijd van ja, maar Jum kwam de Joert achter als je hem dus de afspraak hebben op het moment dat die transferdeadline sluit. En de CM zit de hele tijd van nou ja, dan komt hij denk ik net. Maar hij is dan toch al uit dat hij komt, dus dan komt hij toch? Dan komt hij. Als hij nou niet komt, dan is het ook niet. Ja, misschien is het. Stel, kan je maar nog 3 spelers hebben. Zeg dan niet ja. Nee, nou ja, precies. Maar misschien dat je, want die afspraak die had Arin in maaien makken. Toen in die rechtszaak. Precies. Vreeg die eerst wat je bij Cambuur verzinnen. En dan kun je 2 september komen in de sportkaart. Meer dan 2400 bruto. Precies. En dat wie in de tijd doet bij alle hier aan deze tafel nog nooit van Holmström jet hier. Goed zo. Jongens, Nijwieken. Lars Lamboy. Ben we er weer. Mij, Lars Lamboy. Ontaan. Dag.